Welkom bij Omexis. Waar we niet polariseren. Oh, we verbinden. Welkom bij een nieuwe aflevering van Omexist, waar we niet polariseren, maar verbinden. En vandaag zit ik hier met een mooie gast. Welkom, Mr. Z. Dankjewel, dankjewel. Hoe gaat het met je? Goed joh, hoe is het met jou? Goed, goed. Ja? Blij dat je er bent. Ja, zeker. Deze koude tijd. Ja. Laten we er gelijk induiken. Ja, let's go. Ik ken jou eigenlijk destijds vanuit televisiezenders. Ja, Je had toen nog de Box, ja, TMF, ja, klopt. dat soort dingen. Ja. En toen zag ik een nummer van je voorbij komen. Als ik het goed heb, Booty Killers. Ja. Super tof. Ja man. Super tof. Ja. Ik kon mezelf terug herkennen in iemand die op mij lijkt, Ja. die danshal maakt. Ja. Ik vond het heel bijzonder. Ja, het is eigenlijk zo vanuit thuis gebeurd. Ik bedoel, wij zijn, we zijn Surinaams, weet Oké. je. Maar we hebben Guyanese achtergrond. We hebben familie in Trinidad en Tobago. Dus Oké. we hebben altijd familie over de vloer gehad. Die, Yes. weet je, in het Caribisch, we hebben Caribisch bloed. Juist. En ik weet nog dat ik was een jaar of 9 of zo, toen mijn ooms hier naartoe kwamen. Mijn vaders broers. En die hadden allemaal cassettebandjes mee. Voor alle mensen die nog niet weten wat cassettebandjes is. Google dat ding. En de ene kant had je Bob Marley. En de andere kant had je Mighty Sparrow, Arrow, Byron Lee, Supercat, dat soort dingen. Oké. En ik was meteen verkocht eigenlijk. Ik denk, wauw, weet je wel, mijn familie praat zo een beetje. Dus dit zal wel bij mij horen. Weet je, Oké. en ik ben eigenlijk meteen verliefd geworden op dat gebied. In plaats van, weet je, voor de meeste Surinaamse Hindustanen is het een logische richting om richting Bollywood te gaan. Ja. En ik had daar niet echt niks mee. Oké. Weet je, want het was wel in ons huishouden altijd, weet je. De standaard de muziek en de films. Weet je, maar ik herkende me meer in het Caribisch gedeelte ervan. Oké. Dat is wel grappig. Dus met Bollywood had je helemaal niks. Het was meer normaal, weet je. Het hoort erbij. Ja, Het precies. hoorde erbij. Het was niet zoiets van, dat is wel heel speciaal. Weet je, als je het elke dag hoort, Ja. dan is het gewoon, Juist. het is gewoon een deel van de Het is cultuur. gewoon deel van de cultuur. Het is Ja. niet dat je het helemaal niks vond. Nee. Het is gewoon Nee. niet een speciale link daarmee. Maar ik weet nog dat mijn lagere schoolleraar, meneer Ronald Renting, God rest his soul, is een paar jaar geleden overleden, maar ik heb altijd contact met hem gehad. En hij kwam voor het eerst met een tv in de klas en Michael Jackson zag ik voor het eerst. Ik dacht, what the hell, weet je wel. Ik dacht, wauw. Weet je, ik was helemaal verkocht. Juist. En ik hoorde dus gewoon drums en dat soort dingen. En in die Bollywood dingen hoorde ik dat niet. Dus in die Caribische dingen, ik denk, oké, dit komt overeen. Juist. Dus weet je, entertainen is gewoon, weet je, welk pad ga je kiezen, welke richting ga je op. Ja, want vanaf kleins af aan had je dus al dat liefde voor muziek? Is dat later ontstaan? Het is, nee. Mijn vader, die had een heleboel oude platen uit Suriname meegenomen. Oké. Dus waren zeg maar, Bollywood platen, hele oude, van de jaren 50, 60. Juist. Dingen die niemand had. Oké. En hij ging alles op een verzamel-LP gewoon persen en deur aan deur verkopen. En dat liep heel goed. En op een gegeven moment gingen de winkels in. Aha. Dus hij kwam een beetje met een ruilhandel van winkels in. En we kregen Caribische platen terug. Met Kassav en Arrow en dat soort dingen. Oké. Gregory Isaacs, Bob Marley. Juist. En ik denk, wauw. Juist. Weet je, en ik was dat aan het luisteren. Omdat we het kregen. Ik dacht, Juist. weet je, dit klopt. Dit hoort erbij. Dus de liefde is eigenlijk voor het Caribische, of dat nou reggae is, dancehall is, Ja, soca soca, is, ja. calypso misschien? Calypso, ja, zo is het begonnen, man. Oké. Soca is zeg maar de neef van Calypso. Het is hetzelfde Juist. wat dancehall is voor reggae. Is Juist. Soca en Calypso. Juist, want om daar gelijk even in te duiken, soca staat, als het goed is, moet je maar even verbeteren als ik het fout heb, soul, calypso. Ja, is soca. de soul of Calypso, ja. Juist, en soca zelf is voornamelijk Afrikaanse invloeden of ook met Indiase invloeden? Nee, Of is dat soca chutney? Is er weer nee, iets soca chutney is weer een ander Heel gedeelte. Juist.
Dat, wat die Soca Chutney guys doen in Trinidad en Tobago. En dat vind ik heel tof. Weet je wel, daar geniet ik ook van. Oké. Maar die pakken zeg maar die Bollywood melodieën en dan zetten ze Engelse tekst op. Ja, precies. En bij Soca moet ik echt denken aan ook mijn helden, weet je. Marshall Montano en dat soort de boys. Bunji Garlin, Zeker. Kes. Weet je, Zeker. en dat soort mannen. Twee werelden die samenkomen. Ik zag laatst dat hij optrad voor Sadhguru. Ja, Twee klopt. werelden die samenkomen. India en het Caribische. Ja. Is dat ook iets wat je zo voelde, zo ervaren van, ja, dat is Nou, het veelzeggend is voor je? weet je, ik sta in het leven en alles wat komt, dat komt. Weet je, en ik ga met elke flow mee en ik ben muzikant. Weet je, ik ben niet zomaar rapper of zo. Weet je, ik ben begonnen als drummer. En dus ik ben heel ritmisch. Dus ik hou gewoon van muziek breed maken en ik hou van experimenteren. Dus je zal bij mij altijd steeds verschillen. Weet je, mijn releases zijn steeds in verschillende segmenten. Weet je, dan doe ik een dance ding, dan doe ik een hardstyle, weet je. Maar wel met Caribische ondergrond. Juist. Dus alles voor mij is altijd, weet je, met de Caribbean als basis. Juist. Dus de drums, Ja, man. dat pakte je, dat ritme vooral. Ja, klopt. Was je ook met dansen bezig of echt het muziek maken zelf ook? Nee, ik was echt met de drummen bezig. Oh, En drummen, de laatste paar jaar, ik denk de afgelopen 8, 9 jaar ben ik aan het produceren zelf. Maar dat is meer uit noodzaak gekomen, want ik was een beetje klaar met afhankelijk zijn. Ja, weet je was altijd afhankelijk van, hey, heb je tijd? Ik moet even wat inzingen. Heb jij tijd? Nee, geen tijd. Dus ik ben het mezelf gaan aanleren. Ik zei, hey, nee, maar ik moet... En uiteindelijk ben ik gewoon, als drummer ben je toch beats gaan maken en dat soort dingen. En zo is dat een beetje ontstaan. En als drummer heb je in een band gespeeld? Ja, man. Ja. Okay. Hoe is dat eigenlijk ontstaan dat je voor het eerst echt... Ik was 14 jaar en toen zat ik gelijk bij de Indian Eagles. Weet je, als drummer. Weet je, want hun maakten gewoon echt soca muziek, echt die Caribbean. Juist. Weet je, nou, toen Hollandse blazers, weet je, en een Creoolse zanger, weet je, en die sfeer was gewoon heftig. Weet je, ik zag dat bandjes dat nog niet hadden. En dat vond ik wel tof. En weet je, dan, ik ben wel van het manifesteren. Ik zeg, dat is die band voor mij, weet je. En het gebeurt, uiteindelijk gebeurt, weet je. En dan ben je, ik ben gewoon aan het tikken geweest, weet je. Ik heb alles zelf geleerd. En ja, last van mijn moeder. Ik had een diepvries, al tik op een diepvries. Dus we werden helemaal gek van mijn thuis. Uiteindelijk toch een drumcel gekocht. Dus. Ja. Achter in de trams? Ja, man. Ja, maar ik was altijd aan het tikken, voeten, weet je. Als je mij soms nog steeds stil ziet, er is altijd zoveel creativiteit en muziek in mijn hoofd. Ik ben altijd een soort, lijkt wel een tik. Juist. Weet je wel, dus ja. Dus zo is het begonnen. Het Caribische gedeelte, reggae, dancehall, soca, calypso. Hip-hop, is dat ook iets wat je... Want je bent niet zomaar een rapper, zeg je? Nee. Kijk, hip-hop is voor mij gewoon... Ik luister er heel veel naar. Maar dit is gewoon een hele andere discipline. Hele andere kunstenaars. Juist. Weet je, ik ben niet die guy. Kijk, ik weet je, mijn liedjes gaan over feesten. Juist. Weet je, ik heb goed leven gehad. Het heeft voor mij geen zin om te rappen over de straat... terwijl ik gewoon een dak boven mijn huis heb. Dak boven mijn hoofd heb. Ja, duidelijk. Weet je wel, ik hou niet van die dingen. Weet je, Ja, ik sorry. Ik snap hem. Geen imago creëren. Nee, het heeft geen zin. Klopt, het heeft geen zin om een dure auto's te rijden terwijl je dat niet hebt. Juist. Tenminste, zo denk ik erover. Weet je, en weet je, ik hou het wel puur bij mezelf. Dus mijn grootste inspiratiebron, en dat zeg ik altijd, is de dansvloer. Weet je, mensen moeten gewoon genieten. En that's it. Hier kunnen we straks ook nog even over terugkomen. Dat is de ontwikkelingen binnen de dancehall. Je zegt bijvoorbeeld geen grote auto's, dat soort zaken. Daar kunnen we straks op terugkomen. De versmelting van dancehall en hiphop, wat ik tegenwoordig heel erg ervaar. Ja, klopt. Weet je, met de komst van het digitale snelwerk, digitale tijdperk, is alles gewoon heel... Weet je, hoe ver we van elkaar zitten, zo dicht mogelijk zijn we ook bij elkaar. Weet je, alles is te vinden. Dus en je merkt ook dat, net zoals gender equality, weet je, is het met muziek hetzelfde. Oké. Weet je, dus muziek gaat ook gemixt worden. Weet je, en dat merk ik. En het is gewoon heel interessant. En voor mij, omdat ik zo jong ben begonnen, heeft het nu voor mij heel veel voordelen. Want mensen zoeken dit ding op. En ik denk dat Caribische muziek, weet je, soca muziek is gewoon de basis. Ik noem dat de roots, bijvoorbeeld voor EDM. Weet je, en house en dat soort dingen. Want vroeger, als je naar een feest ging, een house beat, was gewoon... Weet je, en dat hoor je dan heel de avond. En dan inmiddels zijn er al 5 DJ's geweest, zonder dat je, zijn er al 5 DJ's? Ik hoor steeds dezelfde beat. Weet je, en tegenwoordig is het... Het is, weet je, en dat is allemaal Caribisch. Juist. Dus, en ik vind het leuk om te zien. Ik weet nog dat
Chaka Demus en Pliers voor het eerst met Tease Me in de top 40 stonden. Ik was gewoon blij alsof het mijn mensen waren. Ja, Dat is ja, wel ja. heftig. Ja. Want het gebeurt niet zo vaak, weet je. Juist. Caribische muziek is nog steeds het ondergeschoven kindje in Juist. de Maar zo muziekwereld. voel je je ook, denk ik, de link met Jamaican of Trinidad, of het maakt niet uit waar vandaan, het is Het is gewoon Caribbean. Caribisch. Juist, Ja, ja. juist. Want Ja. de invloed van Jamaicaanse muziek is natuurlijk groot Ja, op- absoluut. in alle absoluut. gebieden. Ja, klopt. Juist, Weet je, want reggaeton, weet je, komt vanuit dancehall. juist, Weet je, en, juist. Ja, absoluut, absoluut. Dat is dat ding. Juist. Is het muziek van de straat of helemaal niet, dancehall? Ja, eigenlijk wel. Weet je, ik denk, dancehall eigenlijk is... dancehall is eigenlijk... De originele dancehall is eigenlijk open veld met een soundsystem. En DJ's gaan los erop. Dat is eigenlijk echt de dancehall. Juist, So if you want to go to the dancehall, en dat is zo'n plek. juist, En uiteindelijk is dat als een genre neergezet. juist. Maar als jong kind, je hebt die liefde voor die Caribische muziek. Ja, Van huis uit was het vooral Bollywood. ja. Hoe werd erop gereageerd? Ja, niet echt heftig of zo. Ik bedoel, het was leuk, want dat heeft hij van opa's kant. Weet je, mijn opa uit Oké, Guyana weet. juist. Weet je, iedereen die bij ons thuis kwam, weet je, we kwamen altijd mensen uit Guyana of Engeland. Weet je, onze familie is een beetje gespreid. Dus het zit in Engeland of in Amerika. Oké. En dan komen ze altijd, hey, wagwan boy, everything cool. Oké, cool. Ja, En op een gegeven moment, als klein kind, merk je dat. Denk je, oké. Dit hoor ik ook in de muziek terug. Weet je, en die taal komt steeds in de muziek terug. Juist. Want jouw roots zijn dus ook Surinaams? Of? Ja man, Suriname. dus Surinaams? Ja man, Nikeri man, Nikeri. Oké, Proud. Oké. Ja man. Ja, die link met een keer in Guyana is natuurlijk... Ja, weet je, mijn opa is Guyanees. Weet je, een Engelsman uit Guyana. Oké, juist. Dus hij komt uit Bushlat. Ja, Oké. En je bent zelf in Nederland geboren? Of? Nee man, nee, Suriname. Suriname. Ja man. Ja, Oké, ja. en hoe oud was je toen je hier naartoe Ik kwam? denk 3 of 4 jaar. Oké, 3 of dus 4 daar kan je jaar. niet veel Ja. meer van herinneren. Nee. Juist, Dus, en weet je, ik heb hier opgegroeid. juist. En is dit ook iets wat, van huis uit, is dat ook iets waar je bijvoorbeeld in een vriendenkring heel erg mee te maken kreeg? Had je veel vrienden die ook hetzelfde deden of Nee. liefde voor de muziek hadden? Nee. Ik had wel veel... Tenminste, ik had... het was allemaal gemixt. Oké, Weet je, ik had de Ja. Creoolse vrienden. Ja. Weet je, nou, de Kaseko invloed, Biggie Poku. juist. En de Zoek. Weet je, en dan had ik Marokkaanse vrienden. En dan, weet je, ik hoorde echt van alles. En dat vond ik geweldig. Juist. Ik denk, wauw, weet je. En toen, weet Ja, je, als ja, klein kind dacht ik af, zo, hoe zou het zijn als deze stijlen gewoon gemixt worden? Dat zou geweldig Ja, zijn. precies. Want dat is eigenlijk de volgende vraag. Mijn vraag zou eigenlijk zijn van hoe je dan opgegroeid bent. In hoeverre heeft dat nog invloed op de muziek die je vandaag de dag maakt? Nog dus steeds. deze invloed Nog bijvoorbeeld. steeds. Ja, nog steeds. Juist. Dit is heftig. Juist. Weet je, en nu met de technologie is zo ver. Ja. Dat je gewoon zoveel dingen kan mixen. Weet je, en de vraag is altijd wel van, hey, gaat een publiek hierop reageren of niet? Weet je, en voor mij maakt Ja. het dus niet uit. Juist. Puur om te maken van, luister, bij ons is het zo van, weet je, mensen praten altijd over een hit en dat, bladibla. En voor ons is een hit eigenlijk als iedereen met wie we werken in de studio, Mhm. als iedereen tevreden is en we hebben allemaal kippenvel. Wij zoeken altijd het kippenvelmoment voor onszelf in de studio. Juist. Bam, is een hit. Als je het zelf niet voelt, kan niemand het Precies. voelen. Ja, Dat houdt in dat als, weet je, of het nou opgepikt wordt of niet, maakt ons niet uit. juist. Voor ons, wij vinden dit gewoon geweldig om te doen. Dus het gaat naar buiten. Juist. Nee, maar dat vind ik een mooi, vooral voor de kijkers en luisteraars, dat ze dit goed meenemen. Ja. De kwaliteit van de muziek is eigenlijk belangrijker dan Ja, het scoren van een hit. ja. Want het kan altijd of later opgepakt worden, of het gaat de Klopt. geschiedenis in als een belangrijk liedje. Ja, of, precies. Ik bedoel, weet je, ik ben gezegend geweest om gewoon wat grote hits gehad Juist. te hebben. Ik heb met een heleboel bekende artiesten gewerkt, weet je. Juist. Ik heb getoerd met Hardwell en dat soort dingen, Fato Gonzalez, Oké, zo, dat soort dingen, dat is weet dope, je. dat is dope. Ja, Dat is dope. mensen weten dat niet, weet je. Voordat Hardwell was, ja, wij Juist, deden gewoon juist. een hele tour in Spanje, Gran Canaria, Gersonisos, al die dingen, weet je wel. Dope, Dat deden we allemaal. Want hoe oud was jij toen je dus dus je bent bij de Indian Eagles gaan spelen? Ja. Hoe oud was je toen? Ik was 14. 14. 14 man. Oké. Ja. Toen ben je gaan drummen daar? Toen ben ik gaan drummen daar. Maar geen drummen en zingen tegelijk. Drummen en zingen. Ja, En waren dat covers toen nog? Of ja, we waren allemaal covers. Precies. Oké. En mijn liefde voor... Dus dat is wat je vaak ziet, weet je Ja. wel. Dus ik weet je, achter een drumstel en dan zie je wat de zangers er eigenlijk voordoen. En denk van, wauw, maar hoe zou het zijn als mensen muziek mee op je muziek gaan dansen die van jezelf is. Mhm. Dus dat zat al gewoon gelijk in mijn hoofd. Juist. Weet je, dus ja, een cover is leuk. Juist. Weet je, maar hoe zou het zijn Ja. als mensen je eigen muziek gaan
En al die nummers waar je door Al die nummers, geïnspireerd was, ja, dat waren natuurlijk van klopt. eigen nummers. Ja, klopt. toch? Weet je, Juist. en dat was eigenlijk het doel. Weet je, van hey, ik wil gewoon eigen muziek maken. Juist. En uiteindelijk is het meer soca dancehall geworden. Ja. Maar wat je zegt, je bent ook geïnspireerd door reggae. Ja, En heb je man. wat is het aan soca bijvoorbeeld over reggae of over andere Caribische stijlen? Dat de stijl is geworden waar je echt... naartoe Weet ben je, gegroeid. soca voor mij is gewoon het feestje. Weet je, Juist. het is zeggen altijd, soca music is happiness in a bottle. Weet je, Juist. en dat klopt ook. Weet je, Oké. als je dat hoort, Juist. ja, is het feest. Weet je, en ik denk dat Caribische muziek gewoon zo sterk is. Weet je, dat heeft een energie dat geen andere stijl heeft. Weet je, een andere stijl van muziek Ja. is afhankelijk van marketing. Juist. En vroeger hadden wij Caribische muziek, weet je, dat ging van tape naar tape naar tape. Weet je, en dat werd groot. Ik bedoel, tegenwoordig is zo dat, weet je, neem nou een track als Kevin Little, Turn Me On. Ja. Weet je, tegen die tijd dat de wereld het kent, loopt ze eigenlijk al 5 jaar achter, want wij kennen het al heel lang. Ja, precies. Weet je, Precies. en dat is de kracht van Caribische muziek. En we hebben een tijdje geleden met mijn band, een paar jaar terug, hebben we een Q-Music Tour gedaan. Heet City Moves Festival. En dan deden we samen met Alain Clark en Waylon. En wat je merkt is dat bij die artiesten hadden ze dus, weet je, die spelen hun hits. Weet je, bam. En na die hits gaat iedereen een beetje weg. Je ziet die tent een beetje leeg en denkt, wauw, hoe kan dat? En dan komen wij als soort van onbekend, je weet toch. Mhm. Tent helemaal vol, weet je. En weet je, dan krijg je een interview met Q-Music. En dan vraagt ze, hey, wie zijn jullie, bladibla, en dit en dat. En hoe komt dit? Ik zeg, luister, of je ons kent of niet. Maar die muziek die wij maken is aanstekelijk. Weet je, en dat is die kracht. Weet Ja. je, voor een onbekend iemand die nooit van Caribbean heeft gehoord, van dancehall of soca. Maar als je dat eenmaal hoort, Mhm. ja, dat grijpt je gewoon. Juist. Het grijpt je. Ja. En het gaat vooral om gezelligheid. Ja. Hoe belangrijk is de boodschap in... Dus de onderwerpen waar je over zingt. Heb je af en toe ook het gevoel van je wil wat meegeven erin? Of is het puur dat stukje feestje vieren? Ik heb tracks liggen die wat serieuzer zijn. Oké. Maar ik weet niet zo goed van of ik dat wil meegeven. Het is voor mij meer belangrijk dat, weet je, we leven in, weet je, het zijn heftige tijden. En ik heb altijd wel, de belangrijkste boodschap voor mij is, luister maar, we moeten feesten. We moeten eenheid creëren. Weet je, we moeten gewoon, iedereen moet bij elkaar komen. En de kracht van entertainment is zo groot. Dat, en zelfs in voetbal, ik zie voetbal ook als entertainment. Juist. Weet je wel. Weet je, mensen zijn als Nederlands elftal speelt en dan is het gewoon feest. Ja. Maar zodra ze het stadion uitlopen, is alles weer hetzelfde. Ja, precies. Die mag die niet, die Dan bladibla. begint de polarisatie weer. Ja, het is heftig. Juist. Weet je, en de kracht van muziek die heeft dat is precies hetzelfde. Juist. Weet je, je ziet gewoon van, wauw, al deze mensen hebben vandaag genoten. Ja. Dat is het doel. Ja. Weet je, er kan geen geld tegenop. Dat Nee, gevoel nee, is ik gewoon snap heftig. Ik snap hem. En die serieuzere tracks. Dus oké, het feest is belangrijk. Dat begrijp ik ook. Ja. Vooral in tijden van crisis Ja, en noem maar op, ja. hè, dan is het gewoon belangrijk om die ontspanning ook te hebben. Wat zou een reden zijn om serieuzere tracks niet naar buiten te brengen? Ik denk dat het voor een heleboel een soort switch zou zijn, weet je wel. Ik hou ervan als mensen weten, hey, luister man, verstand op nul. En ik heb vandaag ik heb een shitdag gehad op werk, maar ga even feesten. Weet je, in plaats van, oh, hij heeft deze track gemaakt. Ja, even luisteren. Weet je, het is gewoon een hele andere Juist. insteek, Juist. weet je wel. En ik snap dat, weet je, want rappers en, weet je, Amerikaanse boys, ik snap het, weet je, want hun cultuur is gewoon, weet je, de struggles en dat soort dingen, die snap ik gewoon. Ja. Weet je, en dan snap ik, oké, daar zingen ze over. Dus iedereen kan relativeren van, oh ja, dat heb ik ook meegehad. Dat heb ik ook gedaan. Kijk, als ik denk aan dancehall, dan denk ik aan verschillende stromingen. Je hebt bijvoorbeeld een Supercat, Ja, maar man. je hebt ook Sizzla, Capleton, Ja, man, ja, die ja. reggae en dancehall Ja, doen, ja. zeg maar. En dat zijn toch verschillende stijlen. Ja. Ik denk vaak aan vooral de onderwerpen waar ze dan Ja. over zingen. Een Sizzla of een Capleton houden het toch vaak heel erg cultureel, heel erg Klopt. binnen de... Maar het is ook de muziek van de boodschap, hè. Weet je, Juist. en dat is eigenlijk een beetje de oorsprong. Weet je, reggae is eigenlijk messengers music. Juist. Weet je, en zo is dat ontstaan, weet Juist. je. Maar naarmate je merkt dat dat ding groter wordt, Juist. zijn ook mensen gekomen die gewoon feestje willen bouwen. Juist.
Weet je, we moeten dit nemen. Want Ja. we zien dat als wij te veel bezig zijn met heftige onderwerpen, Mhm. dan blijft het bij die onderwerpen. Weet je ziet dat dingen niet veranderen, maar je kan wel bewustwording creëren. Weet je, en voor de Jamaicanen zie ik wel vaak, oké, dit gebeurt zo, dit gebeurt. Als ik het vergelijk met een Sean Paul of een Shaggy, Juist. weet je, denk van wauw, kijk, deze boys doen het gewoon heel anders. Ze zitten op een heel ander niveau, puur omdat ze gewoon neutraal doen. Weet je, ze maar, hey, let's party, get busy, weet je, shake your ass, bladibla. En je ziet maar, boem, dat ding vliegt gewoon weg. Juist. Weet je, en dat zijn dingen van, oké, ja, zo Ja. kan het ook. Ja. En dan is Ja. het de kunst om, als je iets wil meegeven, weet je, om het dan te doen. Juist. En wat zou wat ik bedoel, wat is iets wat je heel erg wil meegeven, wat misschien niet in de muziek lukt, maar wat je misschien wel aan, zeg maar wat, jongere neefjes of andere jonge kids die misschien naar je opkijken, wat zou je daaraan willen meegeven? Of is er überhaupt iets wat je wil meegeven? Ja, maar ik denk, weet je, je moet gewoon serieus doen. Ja. Zoek naar je purpose. Oké. Ja. Weet je, dat is Ja. heel belangrijk. Zoek naar je purpose. Weet je, ik weet van kleins af aan mijn purpose is al, weet je, ik moet mensen vermaken in het leven. Dat ben ik goed in. Juist. Weet je, ik kan mensen gewoon laten lachen. Ik kan mensen gewoon bladibla. Juist, Toch? juist, Gekkigheid. Juist. Dat is de purpose. Juist. Weet je, het is niet misschien een geweldige purpose. Weet je, maar als mensen een beetje down zijn, weet je, dan Ja. veel mensen bellen me gewoon. Nou, hey, misschien hoe wel. gaat Ik zou het niet onderschatten. Nee, precies, weet je. Maar Juist. mensen denken van, weet je, het moet altijd wat serieus zijn, dit en dat. Wat ik Ja. bedoel, van, ik wil altijd Juist. profvoetballer worden of acteur. Oké. Weet je, maar helaas. Ja, ja. En oké, er werd door de familie sowieso niet negatief op gereageerd. Vind ik sowieso fijn om te horen, Nee. want dat gebeurt af en toe wel, af en toe niet. Dat Nou, stukje met weet je wat- afkomst vooral. Ja, hè? maar weet je wat het te maken heeft? Het heeft te maken Vooral met... etnisch bedoel ik dan ook. Ja, klopt. Maar het heeft ook te maken met hoe serieus ben je als kind? Daar heeft het ook mee te maken. Weet je, Mhm. kinderen tegenwoordig, ja, dan zijn ze 3 weken op ballet. Dan zijn ze 3 weken aan het voetballen. Dan zijn ze 2 weken aan het basketballen. Bam. Mhm. Ja, dus bezigheid. Ja. Weet je, en Ja. voor mij, weet je, als je al weet van, hey, ik moet dit serieus nemen. Want ik moet mijn ouders kunnen overtuigen van, dit is wat ik wil gaan doen. Juist, Weet je, ik denk dat ik dat wel wil meegeven. Weet je, Juist. zorg dat je vindt wat je leuk vindt. juist. Snap je? En hield je dan ook rekening met ouders qua nummers die je dan wel of niet Nee, speelt? nee, absoluut niet. Absoluut niet. Want Juist. ik heb wel het geluk gehad dat mijn ouders wel onze vrijheid gaven. Weet je wel, van Ja. hey, doe wat je doet. En af en Juist. toe als het een beetje te pikant werd, dan gaf ik ze wel een heads up. Hey, luister dan, deze clip. Er komen wat leuke dames in voor, dus check Ja, het even. precies. Ja, dus, Oké, dus Ja, maakt niet ja. uit. Duidelijk. Weet je, maar als ze duidelijk. dan, weet je, af en toe zijn ze wel mee geweest naar optredens. En dan zien ze wel waarvoor het gebeurt. En oh, wauw, oké, Juist. dit is gegaan. En als je dus kijkt naar het medialandschap, er is sowieso weinig danshal wat echt Ja, doorbreekt. klopt. Ja, hip-hop is natuurlijk ook begonnen als een soort van Sub- onderdrukte. Ja, subcultuur. Ja, En ja. dat is nu best wel groot geworden. Hoe zie je de toekomst van danshal binnen de commercie? Nog steeds hetzelfde. Ja. Weet je, het blijft een ondergeschoven kindje. Ja. Ik bedoel, van men, weet je, alles heeft te maken met bevolking en cultuur. Dus als jij, ik heb laatst dit gesprek nog gehad met iemand uit de industrie. En ik zei tegen hem, weet je wat er nu is gebeurd? Men heeft de shift gemaakt. Ze hebben de Caribbean overgeslagen. Mhm. En zijn doorgaan naar Latino muziek. Weet je, dat is wat ik zie. Mhm. Ik zei, wauw, dat is heftig. Want waarschijnlijk, ja, Nederlanders denken van, hey, we kunnen gewoon Latino zijn. Of ik weet niet wat er is. Maar voor mij, ik snap het. Want het grootste gedeelte van de bevolking op deze hele planeet is Spaanstalig. Juist, Weet je, dus dat is wat er gebeurt. juist. Weet je, en de Caribbean komt overal in voor. En dat is oké, even dit, even dat. Weet je, ik weet nog, je praat over Booty Killer, maar Booty Killer hadden wij al heel lang klaar. Weet je, en niemand wou het doen. Snap je? Totdat Sean Paul doorbrak met Gimme the Light. Bam, telefoon ging gelijk. Ah ja, dan En- is het En interessant. ik dacht ineens van, vriend, ik was 3 weken bij jou op kantoor. Juist. 3 weken geleden bij jou op kantoor. Dus er wordt eigenlijk meer gekeken naar formules. Ja. die Maar dat is werken. altijd zo geweest. Ja. Weet je, iedereen volgt een marktleider. Juist, Weet je, en wij willen gewoon vanuit ons ding gewoon die muziek maken. juist. Want eigenlijk heb je jezelf gezien als een trendsetter wel eens? Heb je je zo gevoeld van, ik doe iets nieuws, ik doe iets anders? ik zie mezelf, ik ben gewoon die guy die gewoon lekker muziek maakt. Ja. Weet je toch? Maar je En- doet wel iets... En als mensen, ik hoor wel vaak hoe mensen over mij praten. Ik denk van, wauw, oké, dat wist ik niet. Oké, Weet je, van, je bent voor Hindustan, dan ben je dit.
Of je bent, weet je bent legend of zo voor die Hindoestaanse gemeenschap. Ik denk van wauw, legend. Ik denk als ik aan een legend denk ik aan iemand anders. Ja, begrijp Weet je wel, denk van oh, heftig. Maar hun zien dat wel Ja. op die manier van, hij is wel de eerste Juist. geweest. De eerste Surinaamse Hindoestaan. Ja, Weet je, TMF, MTV, The Box. Ja. Weet je, heeft getoerd. zeker. Weet je. Zeker. Kijk, wat ik altijd merk, vooral even over de Hindoestaanse gemeenschap, Surinaamse, Ja, ja. Hindoestaanse, waar ik het meest mee bekend ben. Er zijn allerlei jongens die dansen al doen. Ja. Ze treden op feestjes waar ik nooit kom. Ja. Dus ik hoor ze en ik zie ze bijna niet. Nee. En ik denk, als jij bijvoorbeeld, misschien wat meer die urban wereld, niet jij, maar algemeen, Ja. die urban wereld kan aanspreken. Op een gegeven moment misschien een paar samenwerkingen met jongens die wel Caribische of Ja, ja. Afro-sounds of whatever Ja, doen. Dat je misschien ook in die mainstream door kan breken. Maar ik kijk als outsider, dus ik weet helemaal niks. Weet je wel, ik zit Ja, niet ja, in die ja. industrie, zeg Ja. maar. Gewoon als muziekfan. Ik heb altijd gedacht, als die Hindoestaanse jongens die in bands spelen nou wat bredere publiek aan kunnen trekken. Ik zie er wel een bepaalde slagingskans in. Weet je, ik ben er heilig van overtuigd dat die Surinaamse Hindoestaanse muzikanten, weet je, zijn bijzonder talentvol. Bijzonder talentvol. Ja. Weet je, maar wat ik niet begrijp is met dat talent. Want eigenlijk wat je doet, joh, je pronkt met andermans goud. Ja, dus... Andere koffers. ja, koffers. Ja, Weet je, je precies. pronkt met andermans Ja, goud. heel bekend. Heel Weet je, bekend onderwerp. zo simpel is. Dat is hun formule. Juist. En dat houdt in dat alles in stand wordt gehouden. Snap je? Dus, en wat ik merk dan, weet je, ik denk als ik morgen een Grammy zou winnen, zou die staan, zou ze niet interesseren. Nee. Maar als ik morgen een koffers uitbrengen van een Bollywood song, volgens mij zou ik gewoon een staande ovatie krijgen, Juist. weet je wel. En dat is dus het verschil als je praat over talent van luister eens. Als je toch dit talent hebt, weet je, waarom gebruik je het niet om zelf te schrijven? Al is het in Indiaas of whatever. Weet je, maar ga zelf schrijven. Juist. Want ik ben aan het schrijven geweest vanaf mijn 9e. Wel rotzooi. Je weet het, Ja. wel Maar ja, rotzooi. Maar ergens ik was beginnen. I baby, I love you, you love me, we love together, bam, bam, bam. Je weet toch? Maar zo is die ontwikkeling gewoon steeds gaan. Ik hoor je. Bij mij hetzelfde. Ik rapte als eerst. We gotta change the system. En noem maar op. Weet je wel. ja. Allemaal Malcolm Ja. X en Ja, precies, noem maar op. Black Panthers. En Ja, ik zat klopt. helemaal erin. Diep. That Press was een van mijn eerste hip-hop die ik echt serieus nam. Dat was heel afrocentrisch. Ja, zeker. En vandaar dat ik denk dat ik vooral op zoek ben naar die soort van gemeenschappelijke delen. Weet je, je hebt dancehall, je hebt reggae, je hebt hip-hop. En allemaal komt het uit een soort van struggle. Hip-hop is het gelukt om het heel serieus te houden, maar ook feestjes te vieren. Ja. Reggae, ja, wordt ook vaak gezegd, even ontspannen, weet je wel, Ja. een blootje erbij, even ontspannen. Los van de culturele impact eigenlijk. Ja. Ik vind het bijna een belediging naar zulke artiesten, die weet je, van even voor de gezelligheid, Ja, man. wat veel dieper is. Ja. Soca en dancehall, het heeft een andere weg belopen. Terwijl daar eigenlijk ook best wel wat struggle in verwerkt zit. Als ik bijvoorbeeld Klopt, kijk naar de ja. carnavals van vroeger, dan zie ik gewoon dat alle groepen werden gerepresenteerd. Dan zag je de Marons, kwamen met een speciale, weet je, voor de voorouders. Klopt. Heel erg cultureel. Klopt. Hoe kijk je naar zoiets als een zomercarnaval? Of gewoon sowieso het carnaval? Ik denk, we hebben 2 jaar geleden als laatst, weet je. Want zomercarnaval voor live band, dat is niet meer, weet je. Dat Juist. is gestopt. Juist. Weet je, wij waren de laatste Ja, 2 jaar geleden ja. die dat hebben gedaan. Ik ben trouwens al een paar jaar Koolsingel. niet meer geweest. Ik voel het niet meer zo erg als dat ik het voorheen voelde. Klopt. En ik was ook een van de eerste artiesten die in de beginfase daar op het podium heeft gestaan. Juist. En dat was ook de opkomst van Phoenix en dat soort dingen. Oké, ja. Weet precies, je, en toen precies. stond ik daar op het podium. 500.000 mensen, bam, helemaal door naar de Willemsbrug. Weet je. Juist. Wauw, wat de hel. Juist. Weet je wel. En wat ik zie, dat weet je, alles wordt altijd in een bepaalde vorm van commercie gedouwd. Weet je, en op een gegeven moment, als dat stukje erbij komt, dan merk je dat het heel anders gaat worden. Dan merk je van, want volgens mij hebben ze met zomercarnaval, op een gegeven moment haalden ze Kool and the Gang en dat soort dingen. What the fuck is dit, joh? Ja. Even serieus? Ja. Snap je? Dan wordt het een festival. Juist. Weet je? Hetzelfde wat er met North Sea Jazz gebeurt, weet je, Snoop Dogg en dat soort dingen. Ja. Weet je, ik hou van Snoop, Ja, absoluut. maar niet daar. Maar ik denk, North Sea Jazz. Past niet helemaal. Want ik ben vroeger als drummer, weet je, ging naar North Sea Jazz. Oké. Ik ging drummers bekijken, weet je. Oké. Dennis Chambers, Dave Eckel, al die mannen dope, ging ik allemaal checken. Dope. Weet je wel? Ja, dope. En ik denk van, wauw, oké. Dus nu zie je van, nou, het wordt een festival. Weet je, en zo, weet je, met TMF was hetzelfde. Op een gegeven moment, TMF Awards werd gewoon een festival. Weet je, dus op een gegeven moment raak je dingen gewoon kwijt. Dat vind ik nog wel interessant om even nog op in te gaan. Je raakt ook geïnspireerd door jazzdrummers. Ja, Ik ben man. zelf ook wel een jazzliefhebber. En ook hip-hop, maar inderdaad, wat je zegt, ben ik het ook mee eens. Een Mary J. Blige, een Snoop Ja, Dogg. man. Het is R&B, het is net niet jazz genoeg, Nee, weet je wel, om het Ze geven een eigen identiteit eraan.
Juist. Dat is ook gebeurd met Wuha Festival, hip-hop, weet je. Het Ja, wordt ja. allemaal steeds commerciëler, Ja, waardoor ja, de ja. cultuur eigenlijk verdwijnt. Of Klopt. de essentie Ja, verdwijnt. ja, ja. Een heel ander publiek. Ehm, hoe kijk je nu eigenlijk naar de dancehall die nu steeds meer en meer op hip-hop gaat lijken? Nou, ik denk dat men zoekt naar de manier om het nog steeds naar een groot publiek te brengen. Juist. Weet je, een van de pioniers is nog steeds Jean-Paul. Die gaat naar plekken die Juist. gaat naar Azerbeidzjan Juist. en dat soort dingen. Maar een voorbeeld, ik zal even een naam noemen, een Tommy Lee Sparta bijvoorbeeld. Ja, man. Is dat nog dancehall? Is dat... Ja, zie je man. dat? Ja, man, ja. Jawel. Jawel. Weet je, zijn roots ligt daar. Weet je, Juist. zijn roots liggen in die dancehall. Weet je, alleen... Of is het een gangster dancehall, een nieuw genre, Ja, zou een soort- kan. een Zou nieuw kunnen. Weet je, subgenre? het ligt eraan wat je allemaal kwijt wil. Hè. Dat is altijd het ding. Jij als rapper, weet je, wij willen een heleboel dingen soms kwijt. Weet je. En Juist. toen ik begon te schrijven, ik schreef in concepten. Ja, ik schreef, ik schreef voordat ik muziek had. En dat is nu heel anders. Oké. Weet je, maar zo ben ik begonnen. Dus ik wil een tekst hebben met, hey, hands up in the air. Bam, ik schrijf de hele tekst. Bab, klaar. Nou, dan ga ik zoeken naar muziek. Maar Oké. de tekst was al klaar. Juist. En als het niet nu is dat- pakte. En nu is alles een soort vibe voor mij. Je weet, ik denk van oké, weet je, ik heb deze beat. Bam, oh ja, dit moet erop, dit kan erop. Bam. Weet je, want die beat die drijft me. Vooral omdat ik 80% maak ik zelf. Juist. En ik van wauw. dit wil En ik door doen. wat voor andere stijlen, los van de jazzdrummers bijvoorbeeld, wat vind je nog heel interessant? Of waar leer je van? Ik leer van hele oude producers, man. Mensen als Quincy Jones, en weet je wat Oké, die mensen ja, hebben ja, gedaan. ja, En van, precies. wat? Juist. Weet je, wat? Heftig, man. Juist. Weet je, en ik probeer altijd contact te maken met mensen die met dat soort mensen hebben gewerkt. Ik denk van, wauw, hey, hoe was het? Weet je, ik vraag die vraag die jij nu stelt, vraag ik ook aan, hey, hoe Ja, was precies. het, man? Dit en dat, bladibla. Ja. Dus zo. Weet je, ik weet nog dat wij, ik was de tijd van Booty Killer. Datzelfde label had ook die neefjes van Michael Jackson gedaan, 3T. Dus weet je, en op een gegeven moment hadden ze Koningsdag, weet je. En dan ga je gewoon vragen stellen. Weet je, hey, hoe is Michael Jackson, bladibla. Juist. Dit- Juist. het Juist. is hele gekke shit. En ik ben gewoon groot fan van Michael Jackson. Ik Ja. heb die man gewoon echt, ik denk Bad, Dangerous en History heb ik gewoon allemaal meegemaakt. History 6 keer. Weet je wel, 3 Juist. keer in Nederland, 3 keer in België. Oké. Weet je wel, ja, weet je, als je Michael Jackson ziet, luister, dat kan je niet in één keer afkijken. Hè. Dan Nee, moet snap. je gewoon nog een keer kijken om het te beleven. Juist. Weet je, het Juist. is gewoon theater. Michael Jackson is zo uitgebreid. Ik heb een boek van hem. En dan het gaat alleen maar over zijn kleding. Ja. Elk speld, elk knoopje, Alles. de sokken van hem, Ja, weet je wel. Maar Alles dat is dat over zit, nagedacht. ja, maar dat zit bijvoorbeeld in zijn perfectie. Weet Ja. je, in zijn van luister, dit wil ik meegeven. Juist. Weet je, en voor ons is het zo dat, weet je, de Caribbean, weet je, is gewoon hard aan de weg aan het timmeren. En je Ja. ziet dat het wel steeds meer naar boven komt. Ja. In wat voor ding dan ook. Al is het een beat. Weet je weet altijd wel, oké, dit is een Caribische beat. Maakt niet uit of je Afrojack bent. Sterker nog, zelfs in Bollywood Ja, hoor je precies. tegenwoordig een beetje Ja. dancehall-achtig. Ja, maar klopt. ook al R&B. Een beetje, nou, precies, steeds precies. meer rap ook Ja, natuurlijk. man. Ja, En man. ook steeds betere, lyricale rap, Ja, weet je maar wel. ook, Niet alleen maar weet je, ook productioneel gaat het gewoon steeds Juist. beter en beter. Juist. Weet je, en ik denk dat gebeurt, dat is met mij gebeurd vroeger. Hè. Oké. Dat, weet je, al die, weet je, die klassieke instrumenten, die doorlaks, die tabla's en dat soort dingen. Juist. Ja, dat trok mij gewoon niet. Op een of andere manier, oh wauw. Ja, ja, ja. Weet je, en ik ben ook niet iemand die gewoon, ik heb niks te doen vandaag, ik ga een Bollywood film kijken. Die persoon ben ik niet, weet je wel. Oké. Ik denk, Je kijkt nooit? bro, ik denk de laatste film die ik heb gezien, vriend. Ga ik je zeggen, hè. Vrijwillig. Laten we daar even over hebben. Ja, Bollywood vind ik Vri- wel interessant. hoor. Vrijwillig. Ik Ja. denk de laatste film die ik heb gezien is Kayamat Se Kayamatak. Oké. Met, hoe heet die gast, joh? Weet ik veel. Ik ken hem niet, moet ik zeggen, want ik ken ook heel weinig films. Ja, Maar er zijn een aantal films die me echt trekken. Dat Maar ik denk, van, dat- dat is een goed Ja. verhaal, weet je. Dat is, ja. ik herken Maar, me erin. maar dat was de laatste keer dat ik echt vrijwillig gewoon een Bollywood Oké. film heb gekeken. En dat is jaren geleden. Dat neem ik is aan. gewoon jaren geleden, man. Ja, Ja. Amir Khan en Oh, ja. Julie Chawla. Oké. Die twee speelden grappig. erin. Ja, ik ben juist de laatste tijd Shahrukh Khan meer gaan waarderen. Weet je? Terwijl ik voorheen het Ja, niet zag. klopt, Maar nu klopt, de interviews, weet je, hoe die Ja, over het ja, leven ja. denkt, Ja, precies. trekt me wel aan. Ja, zeker. Weet je, maar ik denk dat elke artiest of kunstenaar, in wat voor vorm dan ook, Juist. weet je, die heeft iets te melden. Weet je, Juist. die wil wat meegeven. Want verdiep je je ook los van de muziek, verdiep je ook in de artiesten zelf, interviews kijken, bijvoorbeeld. Absoluut, noem man, maar op. absoluut.
Wat dat betreft ben ik echt een geek in dat soort Juist. dingen. En Weet ik. wat zou dan een sokkenartiest zijn, los van Marshall Montana had je genoemd? Ja, Marshall Montana. Maar, Ja. Dus wat is nog een artiest waarvan je zegt van los van de muziek, waar die voor staat, dat trek je aan? Bonji Garlin, man. Oké. Bonji Garlin, Juist. ja, absoluut. Ken ik wel. Man. En, Wow. en waarom? Luister, als je deze mannen, zijn freestyle zijn, weet je, en wij kennen zeg maar een Busta Rhymes, Ja. maar dit is gewoon de Busta Rhymes van Trinidad en Tobago. Ja, ik weet nog een tijdje geleden had volgens mij Vibes Kartel, had Eminem uitgedaagd of zo, Ja. en noem maar op. En iedereen was van, nee, hij gaat je afmaken. Ik zei, ik weet het nog niet helemaal, Nee, ik wil klopt. het eerst zien. Klopt. Ik wil het eerst zien. Klopt, maar Bonji Garlin, je moet, als je vanavond niks te doen hebt, ga je Bonji Garlin freestyles. Ja. Moet je gewoon even doen voor Ga de ik doen. voor Ik ken, de ik ken hem wel, zijn muziek wel, maar Ja. de freestyles nog niet helemaal, maar dat ga ik checken. Ga Dat ik ding checken. bij BBC dan Oh ja, oké. heftig, jongen. Juist, Heftig. Het is gewoon, hij komt bij de BBC, juist, is hij uitgenodigd, doet hij eerst de freestyle. juist, En de volgende keer dat hij daar komt, juist. doet hij opnieuw de freestyle en dan praat hij over de eerste keer, want mensen dachten dat hij aan het voorlezen was. Oh ja. Dus zo ver, deze Ja. man zijn hersenen. Ja, Wauw. referentie naar toen en dan Heftig, man. dope. Heftig. Dope. Dus het schrijven is wel echt een kunst. Ja, het is, Of tenminste freestyle in zijn geval. in zijn geval wel. Ja. In zijn geval wel. En ik weet je, ik heb die documentaires van Jay-Z ook gezien, weet je, dat hij Juist, alles uit zijn hoofd deed, weet je. Ja. Onderweg naar de boodschappen doen. juist, Weet je, hij had geen blaadje pen, maar hij ging steeds herhalen en dat soort dingen. juist, En de kracht zit hem vaak in herhalen, weet je wel. juist. En voor mij is het ook zo, weet je. Ik pak nog steeds blaadje en pen. En als je dan schrijft, dus tegenwoordig, qua vibe, is het dat je dan heel diep nadenkt? Of is het eerder van, het float gewoon, het vloeit? Het moet flowen. Dus Weet je, eigenlijk schrijf je als het gaat forceren, dan stop ik ermee. niet... Juist, Dan is het van, oké, dit is het niet. juist. Weet je, maar Juist. soms heb je gewoon die momenten dat je gewoon schrijft. in één keer en het eruit. Komt in één keer eruit. Ja, precies. Weet je, en Ja. mensen zeggen is divine intervention. En Juist, daar wil ik even naartoe. Dat geloof ik ook wel. Weet je Ja. wel, want dat is voor jou weggelegd op dat moment. Ja, precies. Dus eigenlijk in de zin van, je channelt iets, waardoor Ja. het in principe via jou heen Klopt. loopt, maar het is iets hoger. Of het komt, of de muziek, weet je. Als ik met mijn producer zit, nou, hij laat iets horen. Bam, dan komt in één keer komt er tegen, bab. Juist. En Van, dat is wauw, dat is dat hem is het dan, ook Juist. Nee, waarom Weet ik hierover praat is, je hebt een Nederlandse rapper van Opgezwollen Sticks, heel bekend. Ja man. En hij had het Respect. over dat hij vroeger heel veel schreef uit het hoofd. Ja. En dat hij heel lang over een tekst deed, soms wekenlang over een tekst. En dan een woordje aanpassen en Ja. heel erg perfectionistisch. Terwijl vandaag de dag schrijft hij ook in een kwartier een heel Ja. nummer af, zeg maar. Meer uit het hart dan uit het hoofd. En daar heb ik zelf ook wel ervaring in. Dat ik ook heel lang over teksten deed. Ik noemde dat even woordenboek rap, Ja. of gezegd. En vandaag de dag, als ik wat schrijf... Ik breng dus uit, hè. Maar voor mezelf. Dan schrijf ik ook binnen een kwartier gewoon een nummer af, Ja. weet je. En dat vloeit gewoon. Klopt. En vaak zijn dat betere nummers, ja. Absoluut. Voor mezelf. Maar ik breng het Absoluut. ook niet naar buiten. Om de reden dat ik zeg maar mijn privé wil beschermen eigenlijk. Ja. Ik rap te veel over mijn persoonlijke dingen. Ja. Die eigenlijk niemand wat aangaat, zeg Ja, maar. ja. Weet je, dus zodoende. Maar zo zie je maar, je wil het wel kwijt. Jawel, Op zeker. een of andere manier moet het uit je systeem. Voor mij is het gewoon therapie op dit moment. Ja. En klopt. ik zeg altijd, de beste rappers zijn niet iemand... Er zijn geen rappers die op tv en radio komen. Maar het is gewoon een buurjongen of Ja, weet je, klopt, een vriend klopt, van je of zo. Die het Absoluut. gewoon goed doet. Absoluut. Maar nog niet genoeg in zichzelf gelooft om een carrière na te Ja, streven. ja. Klopt. Toch? Dan is het nog heel Ja. ongedwongen. Ja. Je hoeft niet heel perfectionistisch te zijn. Je Nee, hoeft nee. eigenlijk niemand te overtuigen. Nee. Je moet jezelf overtuigen. Maar Juist, alles in het leven wat je doet, moet je voor jezelf doen. Nee, juist. dat is het belangrijkste. Een stukje afkomst. Je noemde Supercat. Ja, man. Supercat is De dobbler, baas. toch? Hij is Ja, man. Hij Krools is en Moxie. Hindoestaans. Ja. Ik zie hem altijd als een Hindoestaan, als ik hem zie. Ja, Stijl haar en zo, weet je wel. Hij klopt, lijkt gewoon op klopt. ons. Is dat iets wat ook invloed heeft gehad op jou? Van, hey, dat kan voor ons ook, want Supercat heeft bijvoorbeeld het al gedaan? Of staat dat er Nou, helemaal- weet je, hij komt dan uit Jamaica. Ja. Weet je, en Jamaica. Weet je wat ik leuk vind van het Caribisch gebied? Is Ja. dat. En ik denk dat Surinaamse Hindoestanen daar nog. Ik zeg vaak dat. Weet je, heel voorzichtig, weet je, want Ja. anders krijg ik weer allemaal heibel over me heen. Oh ja, Weet je, maar ik zeg vaak van, oké, ik denk dat Surinaamse Hindoestanen hun identiteit een beetje kwijt zijn. En dat zeg ik vooral omdat als je bijvoorbeeld aan een Hindoestaan in Jamaica vraagt van, raise up your flag, weet je, of in Barbados, of in Trinidad, of in St. Vincent, whatever. Ze komen altijd met die vlag van Jamaica, of van Trinidad. Maar die Surinaamse Hindoestaan komt met de vlag van India. En ik denk van, wauw, weet je, dat is een beetje wat voor mij altijd verward. ik snap Weet je, ik het. bedoel van, ik hoef niet mijn roots te gaan zoeken in India. Weet je, ik heb zwarte vrienden
Die niet gaan zeggen, hey man, ik ga vandaag, ik ga deze zomer naar de Gambia. En ik ga daar even, je weet toch, of naar whatever. Weet je, ik heb ook Afrikaanse boys die gewoon Oké. echt naar hun land terug gaan. Weet je, ik ga terug naar Nee, Ethiopië. ik sta daar iets anders in. Ja. Ik vind, kijk, Caribisch, laat ik zeggen Surinaams of Caribisch, want we toch, weet je, we hebben familie in Guyana en zo. Ja, dus maar laat ik zeggen Caribisch. ik zie het zo dat, weet je, ik zie Suriname als een Caribisch land. Weet je, het is Juist. gewoon een smeltkroes. Juist. Maar India heb je dus helemaal niks mee. Nee, niet echt. Ik zou Oké. niet naar, dat zou ook niet mijn vakantiebestemming zijn. Oh, helemaal niet? Nee, Ik wil absoluut super niet. graag naar India. Ja, maar, Ik ben nog niet geweest. maar weet je, ik spaar ervoor. ik ken veel mensen die gewoon dat willen zien. Juist. Maar sinds kort hoor. Kijk, bij mij Weet is het je. heel erg begonnen eigenlijk. Toen ik jong was ook, ik voelde me gewoon zwart eigenlijk. Ja, ja. Hip-hop, reggae, Ja. dans, Bollywood had ik helemaal niks mee. Als mijn familieleden met nummers kwamen, dan zei ik, hey, dit is de originele. Ja, Dat is ja, de- dat ja, is de ja, nagezongen ja, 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 versie. klopt, klopt, Of het klopt. nou Mr. Vegas Ja, was, ja, ja, ja. of al die dancehall-dingen. Ik voelde me echt Caribisch. Maar ik heb gemerkt, sinds dat ik in dat Black Empowerment kwam, Ja, weet je, Malcolm X, dan hoor je toch wel vaak dat stukje van Afrika, weet je, de moederland, klopt. het klopt, terug naar klopt. Afrika, weet je, Klopt. Marcus Garvey en dat soort dingen. Ja, man. Ik ben niet overal mee eens hoor, maar Hm. ik heb het wel tot me genomen. En door dat stukje terug naar de moederland, weet je wel, er wordt gezegd in Suriname, wij Hindoestaanse mensen hebben dan de cultuur behouden. Afrikaanse Surinamers in principe niet. Maar als ik dan terug ga kijken naar de manier hoe hun toch trots zijn op de echte achtergrond. Het gaat vaak over Egypte, Ja, het gaat ja. over de hoge, of laat ik zeggen de geciviliseerde Ja, gemeenschappen waar we eigenlijk vandaan komen. ja, Van daaruit heb ik een link gemaakt naar India van, oh maar wacht eens even. India is ook net zo grote, laat ik zeggen, technologische dingetjes, weet je, die ze nog niet kunnen verklaren vandaag de dag. Vanuit westers perspectief. klopt. Van daaruit heb ik voor mezelf een soort liefde voor India ontwikkeld. Omdat India en Afrika gewoon heel erg op elkaar lijkt. Voor mijn gevoel, qua oude beschaving, Ja, qua ja, ja. allerlei, weet je wel, tempels die ze niet weten hoe het gebouwd is, piramides, et cetera. Dus eigenlijk door dat Caribische en op een gegeven moment richting hip-hop, ben ik juist mijn eigen roots gaan zoeken Ja. in India. Heel interessant eigenlijk. Ja, is zeker. Want hoe is minder zeker. ik met India had, hoe meer ik nu met India heb. Ja, ja, ja. Eigenlijk, gek Ik genoeg. snap het, ik snap het. Dus ik het, snap het heeft me juist in die richting gestuurd. En wat ik dan zie is, vind ik wel grappig. Zie je zo'n vrouwtje of zo die dan een filmpje maakt en je zegt van ja, eigenlijk rap is al heel oud, want de Veda's is ook in rapvorm geschreven. Ja, ja, ja. Of in rijmvorm ja, ja. geschreven. Ja, klopt, klopt, klopt. En bepaalde battles die ze hadden, weet je, met muziekinstrumenten, hoe Qawwali ontstaan is bijvoorbeeld, van de Hindoes tegen moslims dan met muziek. Gewoon overeenkomt met een rap battle bijna. Ja. Of met een bobbeling dance battle Ja, maar ik snap bijvoorbeeld. het, ik snap het. Ik snap precies wat je zegt. Dus Ik in- snap in- precies wat je zegt. In dat opzicht denk ik vaak Ja. dat veel dingen die we vandaag de dag doen, Hm. al gedaan zijn door de voorouders. Zodoende. Klopt. Bijvoorbeeld Maar- breakdance is ja. ook iets wat al in Ja, Nigeria zeker, bestond. zeker, zeker. Maar voor mij is het dat ik ben serieus onderdeel van de mensheid. Juist. Dus ik profileer mezelf niet als van luister dan, ik ben dit en ik ben dat. Weet je, ik ben Juist. gewoon onderdeel van de mensheid. Weet Juist, je, want juist. deze wereld, weet je, waarin wij leven, Juist. is gewoon, daar zitten zoveel verschillende mensen. En ik hou, weet je, ik reis veel. En ik maak altijd dit soort leuke dingen mee. Weet je, ik denk, Juist. wauw, hun doen het zo, weet je wel, dit en dat. Hetzelfde met de religieuze mensen. Oh, waarom doen jullie dat? Weet je, en dan, weet je, ik hou ervan gewoon, weet je, die studie erop na Juist. te houden. Juist. Oh, jullie doen dit daarom? Oké, cool. Juist. En dan denk ik van, zou dit bij mij ook net Ja, zo want jij goed- gelooft ook in de wet van de aantrekkingskracht. Ja, man. En Law of attraction. zie je daar absoluut. gelijk? Ja, ik ja, zie ja. daar ook gelijkenissen Zeker, in. man. Met religie of in principe het vertrouwen leggen in iets hogers. ja, ja. Of in jouw hogere zelf. Ja, ja. Eigenlijk in principe psychologisch. Maar het is meer het geloof in jezelf. Weet je, het is wat ik zeg, weet je, Juist. jij bent het belangrijkste wat er is. Weet je, jij Juist. moet voor jezelf altijd zorgen. Je moet, Juist. weet je, anders kan je voor niemand Want zorgen. ben je religieus? Niet echt. Niet echt. Spiritueel? Ja, ik denk meer die kant op. Divine intervention noemde je. Dus dat Ja, lijkt man. me dat je... Ja, ja, ja. Ik geloof absoluut dat er God is. Dat er iets groter is dan ons. Juist. Daar geloof ik zeker in. Juist. Maar om te zeggen of het Allah Bhagwan of Nee, whatever oké. is, dat Juist. ik Juist. weet, Juist. ik weet niet. Juist. Dat, Juist. en in mijn beleving weet niemand dat. Weet je, want ja, Juist. dan zou je toch eerst dood moeten gaan, een camera meenemen en weer terug moeten Ja. gaan. Jongens, Precies. dit is het. Weet je, Precies. en dat heeft meer te maken met ik geloof in, Ja. in goed zijn. Oké. Je hebt dus dat stukje gehad waar je dus op een gegeven moment die media aandacht kreeg. Ja, absoluut. Niet alleen bij dat Boetekillers nummer, maar Nee, ook man. later nog Earth Angel. Earth ging Angel, keihard. man. Ja, die heeft geen wreed. Ja, man. Je bent niet per se Hindoestaans voor jouw gevoel, qua hoe je je voelt. Nee, Was- ik ben Hindustaan, Ja. maar ik voel me geen Hindustaan.
Oké. Het is een nuance, Ja, weet nee, je wel. precies. Dus hoe je je Ja. voelt, Ja. niet per se... Ik voel me meer Surinamer als ja, Hindustan, laat ik het zo zeggen. Oké. Dat stukje afkomst, dat stukje van Supercat waar we het over Ja, hadden, speelde dat helemaal niet mee dus? Ja, of, man. of andere Ja, zeker. artiesten van Hindoestaanse Ja. afkomst, dat je dacht van, hé, dat kan. Nee, Kijk, maar- ik had maar- bijvoorbeeld maar- geen enkele Hindoestaanse rapper, Nee, mijn... behalve Dice Cream of zo. Ja, maar even kijken, mijn vader, die zat dus weet je, met Mohammed Rafi en dat soort dingen, dat soort grootheden voor de Hindustanen. Juist. Weet je, en mijn ding was Kishore Kumar bijvoorbeeld, weet je. Oh, toch? Ja, gewoon zware stem, Ja. gewoon prachtige stem. What? Juist. Heftig, hè. Ja, wel iets En met Bollywood. kracht. Ja, maar dat is gewoon, ik luister dat dan als een, oké, deze techniek, deze muzikant. Weet je, maakt niet uit. Al ben je Egyptisch muzikant, maar als je iets goed kan, denk ik van, wauw. Ja, precies. Oké, ik denk dat Weet ik je hem wel? snap. Dus de kracht van zijn stem heeft me altijd gepakt. Ik denk dat ik hem Weet je? snap. Ik zie ook wel eens af en toe artiesten die dan... Het zijn niet artiesten waar ik per se naar luister, maar die kunnen dingen met hun stem. Ja, Of met ja. hun kopstem en dubbele... Ja. Weet je, dat ik denk van, oké, dat is wel een bepaalde techniek waar ik respect voor heb. Ik heb nu een track uit, dat heet The Weeknd, samen met een Hindoestaanse dame, een Surinaamse Hindoestaanse dame. Ze heet Juist. Anita Anjana. Juist. De dingen die zij met de stem kan, zij klinkt gewoon als Amy Winehouse. Hè. Het is Zo, gewoon, oké. niet op die plaat, Ja, maar zij mooi. kan dat. Juist, Ik denk, wat? Even serieus, vriend? juist. Dit is heftig. En dan zeg je op de achtergrond, ga die plaat vooral maken? Ja, Ga iets in die richting doen? Of? ja absoluut. Ja, hè? Absoluut. Weet Oké. je wel? Want deze track heb ik dan ook geschreven de Juist. Weeknd. Dope. Weet je, en dan denk ik van, zo, jij moet echt iets meer gaan doen. Juist. Weet je wel? Maar voor veel mensen is zo dat, weet je, het leven, Ja. die sleurt ze van hier naar daar. Ik wil toch nog even terug naar het stukje, toen je die aandacht kreeg. Ja. Stond je er verder helemaal niet bij stil? Nee, niet echt, man. Oké. Niet echt, want weet je, voor mij is belangrijk is wel de muziek zelf. En Juist. weet je, ik ben nog steeds een groot kind. Ik Ja. blijf het zeggen, je weet, ik ben Juist. gewoon een groot kind. Ja, dus ik zeg ook altijd, weet je, zoek niemand met wie je oud kan worden, maar zoek iemand met wie je altijd kind kan blijven. Weet je, dat is mijn ding. Ja, oké. Weet je, en ik was altijd bezig met de muziek en die aandacht. Ik merkte dat wel, want mensen, weet je, wouden gewoon handtekeningen destijds. Er was Juist. niet echt social media, Juist. weet je. Het was echt op tv, weet je. Als je op tv komt, ja, dat Ja. was heftig. Mensen ja. volgden je gewoon bijenkorf Ja. in, bijenkorf uit, dit en Juist, dat. juist. Dat soort dingen, weet je, Oké. maakte ik wel mee. Dat ik denk, wauw, heftig, weet je. En ik was niet echt, weet je, fame is iets dat gewoon heel betrekkelijk is. Weet je, want Ja. vandaag kent niemand mij misschien. Weet je, klein gedeelte. Maar er Ja. is weer een hele nieuwe generatie. Ja, precies. Die zei, hey vriend, ik ken jou niet, hè? Ja, precies, precies. En ik zei altijd, ja, is niet erg. Maar juist, oké, omdat je, dan zeg je, krijgt natuurlijk die complimenten. Ja, Van je bent een legend en zo, maar ik zou ook wel zeggen van, je bent in ieder geval een trendsetter op zijn minst. Ja, oké. Dat je dus als Hindoestaan, voor mij persoonlijk, Ja. zichtbaar was. Ja. Op tv ook Op nog. tv, ja man. Weet je wel, Ja. want vaak wordt er gezegd, ja, muziek is maar een hobby. En, Ja, ga klopt, gewoon een klopt, baan zoeken, weet je. Ja, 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 Word ja, gewoon ja. dokter of arts. Ja, Als je ja. daarnaast een beetje muziek wil maken, Weet is je, prima. Hindoestaanse ouders zijn er echt goed in. Word dokter. En zelf gaan ze niet naar de dokter, je weet toch. Ook dat nog. Ook dat nog. Ja. Ja, nou ja, ik heb Ayurveda nu ontdekt, dus dat is... Ja, dat ja, is ja, ja. ja. Nee, maar dat vind ik wel belangrijk om toch een beetje te benadrukken. We zijn er. En voor zichtbaarheid gaan we gewoon zelf zorgen. Ja, Dus klopt. daarom ook blij dat je er bent. Klopt. Dus dankjewel. Kijk, dat ding is ook vaak dat ik zeg van, weet je waar we het net over hadden, over al het talent wat wij hier hebben. Weet je, dat allemaal covers doet. Ja. En wij coveren dan altijd mensen die het zelf doen. En dat zijn eigenlijk mensen die net zo talentvol zijn als jullie. Dus we moeten het gewoon zelf doen. Het zou toch cool zijn dat een Jay Sean gewoon iets kopieert van ons. Ik besef me nu dat ik gewoon door die Hindoestaanse bandjes in Postman ben gerold. Weet je Een nog? Postman. Postman, Ja. Rotterdamse hip-hop, reggae. Ja, man, mijn broertje doet Postman. Gecoverd door Oemer en zo, weet je wel. Ja, Dat was klopt. wel, dat was wel een ding. Gemixt Ja. met een soort bhangra. Ja, precies. Ja. Maar dat zijn dus van die dingen waarvan ik denk, het moet andersom kunnen. En dat is altijd mijn gedachtenflow geweest, vanaf kleins af aan al. Van, ik zou willen dat mensen op mijn muziek gingen dansen. Juist. Weet je, zo simpel Juist. was het. En dat is Dat was het doel. Dat is op een gegeven moment gelukt. Ja. Hoe was het voor jou de eerste keer dat je ziet dat het werkt? Zo, het was gewoon, weet je, als je Ja. me nu vraagt om terug te kijken, denk ik van, oh, wauw. Oh, dat heb ik gedaan. Want weet je, met Earth Angel bijvoorbeeld. Ja. Wij hadden Sean Paul en Beyoncé van de eerste plaats afgehaald. We kwamen meteen binnen op nummer 1 in de box. Bam! Juist. Dat was Juist. voor mij gewoon een soort... Juist. Ik schaamde Je me. bent Ik, destijds echt veilig gegaan. ik zou je eerlijk zeggen, ik schaamde me een beetje ervoor. Ik zei, want Sean Paul is wel mijn held. Weet je, hoe kan dit? Weet je wel?
Dus ik moest wel Juist. altijd beseffen van, hé, luister dan, dit is gewoon hoe het werkt. Juist. En weet je, maar ik had dat niet, oh shit man, hoe kan het? Weet je, ik was een beetje, flabbergasted Maar de altijd kans is een beetje. natuurlijk groot dat Jean-Paul jouw muziek ook heeft gehoord. Ja man, maar weet je, als we elkaar zien, dan is het altijd wel lachen, gieren, brullen, weet Juist. je wel. En weet Dope, je, man. en Jean-Paul is Ik kan gewoon... bijna zeggen, doe hem de groeten, maar als je hem weer ziet. Nee, maar weet je, Jean-Paul is gewoon iemand die ik ook heb gezien voordat hij bekend was. Juist. Hij deed voorprogramma van Red Rat, weet je wel. Oh ja. Maar ja. Red Rat was grote boy. Bad Girl, voor de luisteraars en Weet je, kijkers, check wow. dat ook even, man. Classic. Maar Jean-Paul deed dus voorprogramma. Niemand keek naar hem. Weet je, niemand keek naar hem. Juist. En dat was iets van... Toen dacht ik ook van, hij heeft hetzelfde haar als ik. Is dat rond de tijd van Stage 1 album? Ik denk rond die Daarvoor tijd. nog. Ietsje daarvoor nog. Oké, Ietsje daarvoor nog. juist. En toen kwam Stage 1 uit, Toevallig had ik denk dat album wel gehoord Ja. en dan daarna kwam Dirty Rock natuurlijk Ja, en dan klopt. kwam dat commerciële succes. Toen was het feest. Dus ik voelde me al van, ik was er Weet je. vroeg bij, maar hij was er nog eerder bij. Weet je, maar toen dacht ik, hey, zo, hij heeft ook hetzelfde haar als mij. Weet je, want Ja. ik zag hem ook als een supercat of zo, weet je. Ik dacht, Oké. oké, cool. Juist. Weet je, en het is ook wat Morgan Heritage zegt, weet je. You don't have to have dreads to be a Rasta. Je Juist. weet toch, zo simpel is het. Klopt. Snap je? Als je maar weet wat je vertegenwoordigt. Weet je, en voor Ja. mij is de Caribbean is gewoon, dat maakt mij gewoon gelukkig, weet je. Podium Juist. maakt mij gelukkig. man. En Rasta cultuur, is dat ook iets waar je wat mee hebt gehad ooit? Of Nee, wat wijsheden hebt gehad? Nee, ik heb het wel in verdiept. Weet je, maar en ik vind, nogmaals, ik vind sommige dingen echt prachtig. Mhm. Weet je, en hetzelfde, het geldt met elke cultuur. Juist. Weet je, ik denk dat ik gewoon... Maar ik bedoel, Weet- echt als Caribbean bedoel ik dan. Ja. Ik denk gewoon dat ik een beetje weet je, ik ben altijd een soort spons geweest. Weet je, van oké, hun doen dat zo. Weet je, en ik leerde gewoon heel veel van. Oh, wiet is dit en dat, weet je. En Ja. iedereen altijd, wiet is slecht, bladibla, bladibla. Maar ja, nu is het gewoon een medicijn geworden. Juist. Maar ja, in voedsel is medicatie. Weet je, en als Juist. mensen dat niet beseffen, ja, dan... Juist. Volgens mij ook een uitspraak van Bob Marley geweest. Ja, geloof ik, man. Die daar ook wel over sprak. Ja, klopt. Juist. Weet je, en dat zijn van die dingen dat... Weet je, dat mij wel altijd bezighoudt. Oké, hier Juist. gaan we het voor doen. Weet je, en ik hoef niet... Weet je, ik kom uit Suriname. Weet je, en weet je, ik ben er trots op. Weet je, ik ben trots op wie ik ben. Weet je, ik kom niet uit Jamaica. Ik zal nooit zeggen ik ben Jamaicaan of zo. Maar ben jij de eerste Hindoestaan in Nederland met commercieel succes qua danshal? Weet ik niet, man. Ik denk het bijna wel eigenlijk. Ja, hè? Weet je, ik denk het bijna wel. Ik durf het haast niet te zeggen. Ja. Weet je, ik heb die geschiedenisboeken niet open. Maar, Nee, maar die staan ook niet in de boeken. dat was voor mij wel het doel. Weet je wel. Van, hey, ik wil op TMF. Dit zijn de nieuwe geschiedenisboeken. Ja. Wij schrijven nu een nieuw boek. Weet je, In dus principe. weet je, dat zijn wel... En ik denk dat je altijd, weet je, dat soort doelen moet hebben. Weet je, hey, wat wil je Juist. nu doen, wat wil je nu doen? Juist. Waar wil je steeds naartoe? Juist. En naarmate je steeds naar iets toe werkt, weet je, en blijft Ja. word je Ja. steeds jonger van. Ja. En, oké, je bent wel opgegroeid, ook wel met hip-hop, zei je gedeeltelijk. Ja, man. Je hebt de Jay-Z Ja. film gezien? Of Ik docu heb gezien? gebreakdance en dat soort dingen allemaal. Oh, je hebt gebreakdance? Ja, man. Hoe is jouw band met hip-hop? Los van een, Nou, een struggle of... Nou, Moeilijke mijn band met hip-hop is eigenlijk door Supercat gekomen. Omdat Oké. hij ging mixen met hip-hop. Tim Dog. Nee, met Heavy D en dat soort dingen. Ja. Weet je, ja. Toen dacht ik van, wauw. Oh nee, dat Weet was... sorry, ik heb Nee, even... dat was Apache Indian. Ja, met Tim Dog. Weet je, en dat zijn dingen van... Toen ben ik ook gaan checken, oké, dit is hip-hop. Weet je, en bleek dat hip-hop dus ook afkomstig was van de R&B en jazz en dat soort dingen. Juist. Weet je, als je weet wat voor beats ze allemaal hebben gesampled van jazz en van R&B. Ja, zeker. Dat hou je niet voor Ja, mogelijk, zo weet kwam je. ik bij die soul jazz uit, Ja, weet je, al die samples precies. checken. Ja, klopt. En toen hoorde ik Bollywood en ik dacht van, hé, dit zou leuke samples zijn. En Ja, toen hoorde je Timbaland en al dat soort dus, Klopt, absoluut. Weet je, dus dat is nu echt het leuke, weet je. We zijn nu zoveel verweven met muziek, weet je, dat Ja, genre gewoon dadelijk gewoon eruit ligt. Volgens mij is reggae en dancehall ook heel erg aan het groeien in India nu, Ja, absoluut, wat ik zag. absoluut. Hip-hop is al heel groot daar. Groter dan in Suriname. Klopt. Wij als Hindoestaan krijgen het nog vaak te horen, hey, doe even je eigen, weet je, blijf even bij je eigen cultuur. Ja, Terwijl daar gewoon een normaal Klopt, iets is geworden nu. Klopt. Maar weet je, dat is allemaal goed. Ja. Weet je, het is allemaal goed voor een cultuur om te Juist. zien van hey, wie Juist. groeit. Maar weet daarom je. ben ik meer, ik luister gewoon India's hip-hop nu. Ja. Voorheen niet, Ja, 5 jaar ja, geleden ja, vond ik het ja, nog, ja, ja, klopt, joh, klopt, dat is niks. Maar nu, Ja. ze worden beter en beter. En Ja, toch? betere teksten, betere flow. En het Ja. wordt echt professioneel. Ja, man. Productie is dik. Ja, Ja, geen grap. ja. En dan is hip-hop gewoon universeel, toch? Dus dat Ja, maakt man. niet uit Maar of je muziek is sowieso universeel. dat- Zeker, zeker. Mu- Absoluut. Voor mij, music is life.
Zeker. Music is absoluut live. Dat zie je natuurlijk ook met Japan bijvoorbeeld. Die waren er vroeg bij. Met jazz, Ja, met man. hip-hop. Maar ook met soca. Ja, man. Zeker. Weet je dat? Weet je wel? Ja. Hoe kijk je Ja, naar de man. Japanse soca-wereld? Ja, weet je, het is een gimmick? gewoon... Nee, het is geen gimmick. Weet je, waar je van houdt zal nooit een gimmick Ja, zijn. oké. Weet je, ik Ja, bedoel ja. van... Ze maken ook chutney soca zelfs. ja, in man. Japan. Ja, maar het is weet je, als het ritme je wat doet... Weet je, want alles heeft met ritme te maken. Je weet toch, Oké, eb en oké. vloed is ritme. Oké. Je weet toch, maan komt, maan gaat is ritme. Juist, weet je. juist, Het is- juist. alles wat je voelt, ga je, weet je, word je tot aangetrokken. Weet je, en voor mij is het zo dat, wauw, deze gast, is gewoon, het zit in Japan, dit en dat. Ik weet nog, mijn eerste tour was gewoon Taiwan, weet je wel. Oh, oké. 2004. Zo. Vriend, ik dacht, oké. wat de hel, man. Ja. Ik dacht zo, Juist. heftig. En ik ben promotor. En ik reis naar Taiwan al sinds 2004. Weet je, ik denk de laatste was december 2019. Juist. Dat was, en toen was COVID Ja, uitgebroken. ja. je weet wel. Laatst was je ook ergens in Azië. Ja. Wil je daar iets over vertellen? Nee. Mij niks? maakt niet uit. Dat was even vakantie. Ja, Maar oké. dit jaar daarvoor had ik een clip opgenomen. Oh boy, had ik daar opgenomen. Weet je, maar het was even privé vakantie. Weet Oké. je, lekker. Ik hou van Azië, man. Ik hou van hoe het daar gaat allemaal. Juist. Weet je, terwijl we hier... Misschien is het toch een stukje je DNA. Een soort van... Weet je, voor hetzelfde geld is dat mijn roots. Ja, Weet je? het kan. Who knows, weet je? Nou ja, ik kom er wel steeds meer achter als we het over Hindoestanen hebben. Surinaamse Hindoestanen. We zijn sowieso nooit één groep of één ras geweest, weet je. De een heeft wat meer Persische roots, de een Ja, komt uit ja, Nepal ja, en de klopt. ander heeft wat meer Ja, precies. Dravidian, de Zuid-India. Precies, weet je. Dus precies. Ja. het, Weet zou, je? het zou heel goed kunnen. Maar dat is dat ding van Suriname. Dat is het mooie van Suriname. Weet je, die smeltkroes. En ik denk dat elk eiland zo'n smeltkroes heeft. Weet je, Juist, vandaar naar Trinidad, Jamaica, Barbados. Weet je, Juist. het is allemaal smeltkroes. juist. Weet je merkt dat mensen gewoon Spaans, Portugees Ja. zijn en ze praten gewoon patois. Juist. Wat? Juist. Waar ik nog wel heel benieuwd naar ben, je zegt net, je komt wel Jean-Paul tegen bijvoorbeeld. Mhm. Wat zijn nou artiesten die je echt wilde ontmoeten en die heb je ontmoet? Ik denk dat ik wil heel graag Michael Jackson ontmoeten. Weet je, maar dat is gewoon te veel gevraagd, denk ik. Maar dat was wel een bucketlist ding voor mij geweest. Oké. Maar weet je, Marshall Montana heb ik ontmoet, Jean-Paul heb ik ontmoet, Beenie Man heb ik ontmoet. Weet je, Egyptian en dat soort mensen, weet je wel. Red Rat heb ik nog niet ontmoet, weet je, maar die man wil ik ook zeker wel ontmoeten. Ja. Weet je, en de Marley Brothers en dat soort dingen. Juist, weet je, en juist. terwijl mijn broers hebben gewoon met die boys gespeeld, je weet toch. Want Juist. mijn band die begeleidt heel veel dancehall-artiesten. Weet je, Oké. dus mijn band doet ook Mr. Vegas en Conscience en dat soort dingen. Oké. Weet je. Ja, dope. Dus dope, het dope. is, Je zit eigenlijk, dus je bent niet de enige die dus met Caribische muziek in de familie bezighoudt. nee, maar al mijn broers, weet je, Ja. maar wat ik zeg, weet je, die Ja. is bassist van Postman. Juist. De Oké, andere dope, doet dope, met dope. Conscience en Vegas, weet je. En Juist. we hebben gewoon een band. Juist. En ja, daar doen we onze dingen mee. Lekker bezig, man. Goed om te Ja, horen. joh, Goed om het is- te horen. het is Hier ben ik wel gewoon- blij van. Het is toch cultuur, weet je. Dat is gewoon tof. Ja, man, maar wij moeten ook blij zijn dat we, weet je, dat Surinaamse Hindoestanen ook andere dingen kunnen doen. Weet je, want vroeger had je dat gezeik ook met Elvis Presley, je weet toch? Ja, hij maakt zwarte muziek. Juist. Weet je, gewoon gezeik, Ja, weet je wel? ja. Ja, zo moet je niet denken. Weet je, Nee, je moet nee, juist nee. trots zijn van, oké, Ja. ze doen dit. Maar zit er niet in elke Hindoestaanse band wel een creole die iets Engelstalig of Sranang doet? Bijna. Ik denk Weet dan je, gelijk aan Pape Man, oh, aan ja. King Layo. En Maar dat- die dingen waren toen wel aanwezig. Dus ik weet niet wat er nu gebeurt. Ja. Nu valt het wel mee, ik volg geloof het ook ik. niet helemaal meer, maar je ziet wel Nee. dat er een stukje rap Weet je wel? in voorkomt. Of Ja. Gezellige Weet rap, je. zeg maar. Wel Ja, vet. precies. Ja. Het is all good fun. Weet Juist, je wel? All juist. good fun. Maar het wordt wel gemengd. Dat lijkt mij een goed teken. Ja. Alleen verder dan muzikaal graag. Niet alleen maar binnen de muziek en in de samenleving niet, weet je wel. Ja, maar het is precies, weet je, en daar, weet je, elke cultuur, weet je, waar dan ook, weet je, heeft iets van allemaal verbeterpunten, weet je. We moeten, weet je, als mens moet je sowieso verbeteren, moet je sowieso, weet je, altijd beter worden, weet je. Hoe Juist. kan ik een betere versie van mezelf worden, weet je wel. En Juist. daar moet je gewoon aan werken altijd. Oké, ik ben toch nog even benieuwd naar dat stukje. Sorry als ik erop blijf Maakt hameren, niet maar uit, dat is gewoon voor mij, dat was echt zo'n groot moment. Natuurlijk de eerste clip, Booty Killers. Ja. Maar Earth Angel was echt, wat ik Ja, zeg, man. je stond op... Nummer wat was het één? nou? Nummer één? Nummer één, Ja, hè? ja, ja. Want je kwam achter elkaar op tv. Ze bleven er maar draaien. Ja, klopt. Ook heel man. leuk om te zien. En wat ik zeg, weet je, ik persoonlijk als Caribbean, non-black om het even Ja. zo te noemen, was het gewoon heel belangrijk om mensen zoals jou op tv te zien.
een Supercat, maar ook een Eminem, weet je wel. Dat je het ook kan als je niet direct dat van huis uit hebt meegekregen. Nee, klopt. Want in mijn, kijk, mijn vader luisterde ook wel heel veel Bollywood. Ja. Er waren ook wat reggae-platen aanwezig. Daar luisterde hij niet naar. Nee. Die Bob Marley plaat stond daar Ja, wel. ja, klopt. Weet je? En dat Absoluut. heeft een heel grote invloed gehad. Ja. Daarnaast was het ook wel Terry Gajraj en dat soort... Ja, dus man. dat heeft altijd Big wel- up Terry G, Ja, man. toch? Big up Terry Ja, G, man. toch? Ja, Dus man. het is heel dubbel allemaal. Het werd wel meegegeven, maar ook weer afgewezen, soort van. Ja, ja, ja. Of ze wisten zelf niet dat ze die Bob Marley plaat hadden. Nee, klopt. En Het lag te verroesten ergens. Ja, je toch? weet toch? Zo. Zo simpel is het. zo. Weet je. En het is niet erg. Dus daarom vind ik het wel belangrijk om te benadrukken wat jouw rol betekend kan hebben voor een Hindoestaan die thuis ook richting zwarte muziek wil. Maar ja, je krijgt het niet mee, je weet niet waar je terecht kan. Je weet niet eens wie het allemaal doet in jouw Klopt. groep mensen of hoe het wel of niet Klopt, geaccepteerd klopt, wordt. Maar het is, weet je, allereerst bedankt daarvoor, weet je. En ik doe het omdat ik echt van hield. Ja. En ik heb het kunnen doen, Ja, ook door de steun van mijn ouders. Weet je wel. juist. Snap je? Juist. Die staan er ook achter. Weet je, Ja. mijn ouders hebben al hun kinderen op een bepaalde manier vrijgelaten. Ja. Van luister, ga ontdekken wat Ja. je wil doen. Ja. Weet je, en het is aan elk kind altijd de taak van luisteren. Neem het serieus. Juist. En Weet je. stel nou, dat is dat kan je ook niet weten. Nee. Maar stel nou als je ouders had gehad die het niet zouden supporten. Hoe denk je dat je daarmee om zou gaan? Zou je dan alsnog doorgaan omdat die vuur te sterk brandt? Of zou je zeggen van ja, dan gewoon niet? En ik zou nu misschien zeggen van, ik zou doorgaan. Maar ik weet niet hoe, weet je, dat is een heftige vraag. Weet je, dus het is Ja. moeilijk om Ja. dat terug te gaan zien. Weet je, van, Laat ik hey, zo zeggen, is het essentieel als artiest om te slagen om steun van je ouders te krijgen? Want dat is wel het eerste wat ik altijd hoor bij mensen die awards winnen. Van zonder mijn moeder, zonder mijn vader, zonder God, zou het niet lukken. Klopt. Is het ook. Maar er zijn ook mensen die, kijk, nogmaals, dus Ja. mensen die, waarvan de ouders, weet je, bepaalde dingen niet goedkeuren, zie je altijd dat later weer, van ik ben toch trots op mijn kind. Ik ben toch trots, want hij heeft toch dat en dat. Op een gegeven moment, want Mm. dat is wat ik zeg, weet je moet als kind je Mm. ouders ook overtuigen van hey, ik ga dit serieus nemen. Ja. Dus het maakt niet uit of jij het niet leuk vindt, maar ik ga jullie laten zien dat ik de dingen heel serieus neem. Weet je, Ja. en dat is wat ik net zei, Ja, weet ja. je, iemand zit 3 weken op karate. Klopt. En denk ja, maar ik zie zo'n wordt de beste karate. Nee. Weet je wel, daarna gaat hij 2 weken voetballen. Weet je, Ja. dat is wat er een beetje gaande is. Ja, we hebben geen focus meer Nee, op één klopt, ding echt klopt. beter in worden. Weet je, en de cultuur moet breder worden. Ja, Weet je, het moet niet Ja. een vicieuze cirkel worden. Weet je, Ja. je moet weten dat er een heleboel mensen zijn. Weet je, ik vind het ook een hele mooie cultuur moet breder worden. Dus je moet Ja. wat toevoegen Ja, wat klopt, de cultuur klopt. breder trekt in Ja. plaats van hetzelfde te doen ja, wat al gedaan klopt. is Weet je, eigenlijk. algemene cirkel. Weet je wel, Juist. weet je, en dingen moet je openbreken. Maar vind je het wel belangrijk om meer Hindoestanen zichtbaar te maken als het om dancehall, reggae of soca gaat? Ja, Is al dat- gaat het om rock, al gaat het om, weet je, ik bedoel Maar ik van- bedoel, is het dus je hebt dat stukje van reggae, dans of soca wat meer naar voren mag komen, Ja. maar ook de Hindoestanen daarin specifiek? Of, Ja, maar de vraag is, willen ze dat? Dat is altijd de vraag. ja, dat is natuurlijk de vraag. Dat is gewoon de vraag. Ja. Willen ze dat? Ja. En houden ze daarvan? Nou ja, jij zit hier ook nu vandaag. Of houden ze gewoon van hun chutney? Weet je wel? Dat is zo simpel. Nou, is het. ik vraag me soms af of dat komt omdat ze gewoon heel snel geld kunnen gaan verdienen met optredens in zo'n band met covers. En Maar dat is het. Dat is dus wat ik heb gedaan. Ik ben gewoon eruit gestapt. Juist. En weet je, op een gegeven moment moet je gewoon gaan focussen. Werd dat wel, wisten ze wat je zou gaan doen toen je eruit stapte? Ja, maar niemand geloofde het. Oké. Iedereen was een beetje, weet je. Ja. Snap Ja. je? En weet je, En die tijd was ook nog anders. Ja, natuurlijk, precies. qua En internet. ik moet zeggen dat, weet je die bandjes toen, weet je, dat is gewoon een hele goede leerschool. Weet je, Juist. je leert eigenlijk hoe dingen niet moeten. Weet Oké, je, en je maakt gewoon meters op een podium. Weet je, want het geluid was vroeger altijd shit. Weet je, wel. Oké. Dus ik heb me snel moeten leren van, hey, ik heb geen tijd voor de monitor, maar ik focus me op de front of house. Weet je, dus de boxen die naar het publiek toe staan. Oké, ja. Weet je, ja, daar ja. ging ik me altijd op focussen, want het was altijd gezeik met die monitor. Weet je, Juist. altijd. En Iedereen. heb je dan ook nu, als je dan zelf naar shows gaat bijvoorbeeld, of shows ziet, dat je dan ook dat soort fouten sneller ziet? Of dat je Ja, dat- ja, absoluut. precies, want je luistert en je Ja, ziet maar het met weet het je, oog van een... wij zien het natuurlijk anders. Ja. Weet je, en zo is dat. Ja. Weet je, en wat dat betreft is het gewoon weet je, het artiest zijn of Ja. een acteur. Weet je, een acteur kijkt ook anders naar een film. Ja. Weet je Maar wel. stoort het je of niet? Nee, echt meer? niet echt. Niet echt. Oké.
Want het zijn dingen van, oké, zo, die doet dat. Nee, omdat ik vaak wel mensen die in de muziek zitten, die horen een bepaald nummer van, ik zou dat net anders doen. Ik zou net dat toontje wat hoger of lager Nee, zetten. nee, maar dat is, weet je, dat En die gaan zich dan eraan storen de hele tijd. ja, ik maak dat zo vaak mee, weet je Ja. wel, met producers. Ja, nee, dit, dat, bla, bla, bla. Ik zeg, weet je wat, het is voor die mensen is goed zo. Beste steurluister nou wel, zeggen ze. Precies, ook, altijd, ja. Ja. Maar ik heb wel respect voor het, weet je, als iemand dit zo uitbrengt, nou is goed. Weet je, Juist. moet je gewoon respect voor hebben. Juist. Het is niet zo van, ik zou het anders doen. Maar los van die Hindoestanen, even kort nog, als zij dat nou wel of niet willen. Denk je dat het goed zou zijn, of laat ik zeggen, het is sowieso goed, maar denk je dat het nodig is om die zichtbaarheid te creëren? Oh, absoluut. Absoluut. Toch wel? Jawel, zeker. En op elk vlak. Ja. Op elk vlak. Ja. Weet je, Ja. want je moet het zo... Afronden. gaan we. Moet afronden, jongens. Nee, maar het is sowieso belangrijk, weet je, om weet je, zichtbaarheid te creëren. Maar dat voor iedereen. Voor Juist. iedereen. Juist. Ja. En dat is vaak, weet je, als je het 1 op 1 hebt, Ja. weet je van, ik zal niet, een Hindustan en dit Hindustan. Nee, het is gewoon voor iedereen. Iedereen, absoluut. weet je. absoluut. En, Maar omdat... ja, klopt. Ik snap je. Ja, Ik oké. snap je. Mooi gesprek. Ja, man, zeker. Iets man. anders dan eigenlijk voorbereid en zo, maar dat is Ja, altijd toch. zo. Is altijd zo. Gewoon lekker freestylen en bedankt voor je komst, man. Ik ben Ja, blij man. dat je er was, dat we Ja. je iets beter hebben kunnen leren kennen. Ja. Jullie bedankt. De persoon achter Voor de de tijd. muziek vond ik vooral heel belangrijk. Ja. En ja, man. Super. Boom. Bedankt voor het kijken. Bedankt voor het luisteren, beste kijkers. Oh ja, nog één vraag. Waar kunnen ze jou vinden? Je socials. At Mr. Z World. Instagram. Juist. En MrZWorld.com. Allemaal even liken, abonneren. Even snel, doe je ding, je weet, bladibla. Is goed. Thanks voor het kijken. Tot de volgende. Bedankt voor het kijken en luisteren. Jouw support betekent alles voor ons. Vergeet niet te liken, te delen en je te abonneren. Zo mis je nooit een nieuwe aflevering. Zo mis je nooit een nieuwe aflevering. Voor al het nieuws, volg ons op social media via Omexis. We staan open voor samenwerkingen en zakelijke